Just a steel-tongued girl on a Saturday night, looking for the fight of her life. In the real-time world, no one sees her at all. They all say she's crazy, locking rhythms to the beat of her heart, changing movement into life. She has danced into the danger zone when the dancer becomes the dance. Hier op de prachtige contrabas, dat is Theo Smit. Ja. Op de drums is Roy van Delft. Ja. En achter die hele mooie vleugel zit Martijn van Limbeek. Ja. En mijn naam is Yilda de Vries. Dat wisten we. En ja, wat klinkt het fantastisch waar je hem doorgaat. Hoe lang bestaat dit geheel al? Ja, nou ja, eigenlijk nog net eerst heel erg lang. We zijn een beetje apart bij elkaar gekomen. Martijn die hier op een gegeven moment een festival in Haas, een muziekfestival. En die zei van ja, daar wil ik eigenlijk wel iets mee jazz doen. En we konden elkaar toen nog net zo heel erg lang, ja, van vroeger, maar toen weer wat intensiever. En toen zei hij van worstel mais jongen. Ja. En toen heb ik mais spelen, dat wie denk ik, begin 2000. Nou, ergens in 2014, weet ik niet eens meer. En toen hebben we spelen en dat bevoel heel erg leuk. En ik wil eigenlijk wel op zoek naar iets, want ik zong altijd pop, heb ik altijd zong. En ik denk, ja, jazz is eigenlijk wel heel erg leuk. Ja. Nou ja, toen na deze ervaring hier iets van, nou, daar wil ik wel meer van mij. Want hier is daarvoor net echt jazz die in daar? Nee, helemaal niet. Okay. Nee, ik heb altijd... Toch associeer ik die ermee, want du hast er wel een stem ervoor. Ik heb een jazz vibe? Ja. Oké. Nee, nou ja, ik weet van vroeger zong ik altijd pop. Ik heb altijd wel zongen, maar ja, dat is popmuziek. En sinds de coronatijd konden we eigenlijk net meer live repeteren. Dus dan heb ik heel veel online zongen. Ja. En dat is een hele platform, al je internationale muzikanten. Dus ik kerst maar iedereen spelen. Elke genre, dat is maar worst. Ja. En toen kwam ik bij jazz en toen dacht ik, weet ik helemaal niks van. En wat is dat eigenlijk leuk. And it can cut you like a knife if the thrill becomes the fire on the wire between will and what will be. She's a maniac, maniac on the floor. And she dances like she's never danced before. She's a maniac, maniac on the floor. And she dances like she never danced before.